Ik gok dat ze niet Marcel is. Nee, die is werken. Lisa. Die is ook werken. Oh, nou mooie staat. Maar die woont wel hier op het dorp. Die is wel thuis aan het werken. Oké. Dus we kennen geen Limburgs praten. Jazeker, ik ken Limburgskallen. Oké. Alleen ik praat het niet. Oké. Ik versta het wel. Dan wist ik de wederhelft van Marcel. Ik ben de moeder van Marcel. De moeder van Marcel? Ja, Ah, oké. Hi, ik ben Bas. ik ben Ingrid. Hallo Ingrid. Eigenlijk is de moeder van een prins ook wel leuk. Ja, Vind ik. absoluut, absoluut. Kent ze het Absoluut. programma onderweg? Ja, Ja? ja, ik heb jullie net ook zien staan. Ja, we stonden hier voor de deur en we dachten, er is niemand toes. Want het Ja. was zo donker, er stond geen auto. En toen reden we weer weg en toen zit Mitch, onze altijd oplettende cameraman, ook wel bekend als Arendsoog. Die zit van, er is wel iemand toes. Jazeker. Wie heb je het beleefd? Ja, waanzinnig. Ja? Ja, dat is echt super. Zeker omdat we zelf ook in de carnavalsvereniging zitten. Mijn man is ook prins geweest. Is ook bij de Raad van Elf. Van dezelfde Van carnavalsvereniging? dezelfde carnavalsvereniging. Oh. Mijn zoon is jeugdprins geweest. Mijn dochter is 7 jaar dansminister geweest. Is dat die ik net hier als schaduw... ja? Ja, Is die snel weggedoken? die is snel weggedoken. Kregen we die niet in beeld? Ja, kan er vragen. Ja? Ja. Esther? Ze durft niet. Esther! En ik ben de penningmeester van de vereniging. Maar, Dus ja, het is hier, ja, wij zijn wel carnavalsvereniging. Ja. is dit dan misschien wel de carnavalsfamilie van Klummen? Een van de families, ja. Er zijn een paar families die daar met heel veel mensen in zitten. En ja, wij zijn er één van. Ja. Oké. En mijn zoon is prins, maar organiseert ook nog de optocht. Al jaren. Dus wij, ja, bij ons is het eigenlijk het hele jaar carnaval. Wie organiseert de optocht? De prins. De Mijn prins, zoon. jouw zoon. Ja, die organiseert al jaren de optocht. Hoe oud is die? 26. Goh, dan moet toch wel rood, geel en groen Ja. bloed doorheen stromen. Ja, daarom het hele jaar is bij ons carnaval. Niet alleen nu. Het gaat het hele jaar door. En daarom hangt het er ook gewoon nog. Ja, zeker. Ja, ja, eerst moet het weg, omdat hij af moet gaan treden. Maar ja, En jij bent van de Centen. ik ben van de centen. En Ja. hoe gezond is de cv? Zeer gezond. Ja? Zeer gezond. Ja. Jij zit als een kloek op de gouden eieren. Ja. En dat gaat heel goed. Ja? We zijn een hele gezonde vereniging. Oké. Ja, Hoe gelukkig. komt dat? Ja, sponsoring, opletten, zorgen dat ja, het allemaal niet te duur wordt. Veel mensen die dingen zelf maken, een hele technische commissie. Ja, Dus het dat scheelt wel veel. het is ook wel een creatieve club. Ja, absoluut, absoluut. Is het ook een club waar ruimte is voor nieuwe initiatieven? Absoluut, absoluut. Het is geen conservatieve Nee, cv? nee. We hebben wel een hoop tradities waar we ons aan houden. Ja, maar dat is ook goed. Dat hebben we ook, maar we zijn ook voor nieuwe ideeën en nieuwe dingen zijn we allemaal in. Jullie zijn niet vastgeroest Nee, in absoluut tradities. niet. Absoluut niet. Wacht heel even, ik moet nog heel even kijken. Hallo. Ja. De molmuus. Ja. Waar komt dat vandaan? Oh, boe. Dat vind ik een hele moeilijke. Ik heb het ooit gelezen, maar ja, dat weet ik aan mijn hoofd even niet. Maar Oké. het heeft uit een historie te maken, inderdaad, met het karakter van de dorpelingen. Oké. Ja, maar ik zou het zo even niet meer weten. Want ik ken bijvoorbeeld wel de woelmuis. Maar De voerratten, ja, de woelrat. de wuif, Maar die zit hier verderop, Ja. en Ramsdaal. De molmuus. Ja, ik zou het even niet meer weten. Ik zou Het op moeten legendarische verhaal van een muis die zich al als mol vermomde. zoeken. Zoiets, ik weet het niet meer. En toen de Fabeltjeskrant ging terroriseren. Of Geen zo. idee meer, ik weet het niet meer. Maar je zegt het hele jaar door carnaval. Ja, Op wat voor manier? Met het organiseren. Weer sponsoring, we zijn nu vol met sponsoring weer bezig. ren jij achter sponsoren aan? Ja, met de voorzitter doen wij de sponsoring. Dus daar is nu vol in bezig. Ja, de nieuwe prins voor het eerst wordt uitgeroepen, Ja, dus hoe- dat loopt ook allemaal al. Hoe gaat dat hier in Klummen? Ja, heel stiekem. Ik weet niet wie de prins wordt. Oké.
in het dagelijks bestuur, maar ik weet niks. En is bijvoorbeeld, is Marcel daarbij betrokken bij Nee. het kiezen van een nieuwe Nee. prins? Want Nee. dat heb je soms ook wel eens, Ja, hè? nee, bij ons niet. Er zijn maar een paar mensen die het weten. En zelfs wie het weten, zelfs dat is nog redelijk geheim. Die dat uitzoeken. Die de nieuwe prins uitzoeken. Hoe gaat dat bij de Molmuis? Kunnen ze het meestal wel goed geheim houden? Ik heb nog nooit gehoord dat het verraaien is. Oké. Nee. Maar is er ook prinsenrooien of zo? Dat je van Prinsen- tevoren, Ja, van nou, tevoren dat wordt ook kunt in de poelen cafés. en... In cafés wordt natuurlijk op een gegeven moment vlak voor de zitting wordt wel... ja, dat is het gesprek wel van de dag natuurlijk. Dat is Oké. natuurlijk wel een moeilijk ding. Hoe ging dat bij Marcel? Werd hij veel genoemd? Ja, op de avond zelf wel. Maar Oké. hij is een coronaprins. Hij werd in de coronatijd al gevraagd. Dus hij heeft toch heel lang moeten Oh, wachten. wat erg. Dus ja, Zeker als je uit een carnavalsgezin komt, lijkt Ja. me dat heel moeilijk. Dat je niet, want dan wil je toch van de daken schreeuwen. ja, maar dat kan niet. Ja. Dat kan dus absoluut niet. Dus nee. En zijn zusjes wisten het niet. Hij heeft 2 zussen. Die wisten het niet. Die hebben het pas op de avond zelf gezien dat hij prins werd. Want die waren aan het werk achter het buffet. Dat hadden we al snel Nee, geregeld. Ja, oh. tuurlijk. Ja, dus die zagen pas tijdens de uitroepen van hé, dat is mijn broer. Ja, Hoe hou je dat zo lang binnen het gezin geheim? ja moeilijk. Maar doen. Jij kan gewoon liegen als de beste. Ja, je moet. Je moet. Als het verraaien wordt, is het gewoon over. Ja. Maar wanneer hoorde jij het? Eigenlijk bijna 2 jaar van tevoren, door corona. Ja. We hebben heel lang moeten wachten. Ja, dat is wel heel En vervelend. geen enkele keer verpraat? Nee, niet 1 keer, nee. En jouw man wist het ook? Ja, natuurlijk, ja, Oké. die wel. We waren met z'n 4 in het gezin die het wisten. Mijn zoon, zijn vriendin en wij 2. En voor de rest helemaal niemand. En dan diegenen die hem uitgekozen hebben. Oké. En Lisa is zijn vriendin? Is zijn vriendin, is Oké. een prinses. Oké. En hoe lang zijn ze al samen? Ik denk 3,5 jaar, 4,5 jaar. Is dat zoiets. ook zo'n carnavalsbeest? Niet zo heel erg, maar ze heeft heel veel geleerd en heel veel meegekregen. Meteen geïntegreerd op het dorp. Want iedereen kent haar nu. Zij kent ook nou iedereen. Oké. Ideale manier. Waar komt zij vandaan? Origineel uit Partij. Oh! Ook zo'n leuk klein knusdorpje. Ja. Ze komt uit Partij vandaan. Ja, dus En nu... dit jaar hebben ze een huis gekocht op Klimmen. Dus ze is goed geïntegreerd. We wonen nu op Klimmen met z'n tweeën. Marcel is nu aan het werk? Hij is aan het werk. Ja, tot eind van de middag. Oké. Zijn vriendin is wel thuis. Dus aan het werken. Ja. Ik weet niet of ze graag voor de camera komt. Nee. En wat doe jij in het dagelijks leven? Ik ben helaas afgekeurd, maar ik ben altijd procesoperator bij DSM geweest. Oké. Maar hoe komt het dat je bent afgekeurd? Ik heb een spierziekte, Oké. een onbekende spierziekte. Geen kracht, geen, ja, onhandig. Dus daar kun je geen etiketje... Nee. Ik wist niet dat die bestonden Ja, überhaupt. het bestaat nog steeds. Ja, Ehm, dan kan ik me wel weer goed geven aan de carnavalsvereniging. ja, is dat je ziel en zaligheid echt? Nou ja, nu wel, ja, zeker. Daarvoor was het al, toen werkte ik het ook al, maar nu is het, kan ik me er helemaal aan geven natuurlijk. En hoe verre is dat een beperking voor jou? Waarin beperkt het jou? Lichamelijk vooral. De conditie, de kracht. Dus carnaval zelf, de dagen zelf zijn toch wel een slopend iets. Maar dan doen we dat daarna maar rusten. En als ze niet weten wat het precies is, betekent dat ook dat je niet precies weet wat je te wachten Nee. staat? Geen idee. Is dat iets waar je... We pakken het per dag, hè. We zien het wel. Niemand weet wat morgen brengt. Ik ook niet. Is dat ook wat ik hoor bij jou? Wat wil je? Ja, het is ik kan jouw spraak heel moeilijk thuisbrengen. Nou, ik ben niet van hier. Ik ben een Hollander. Ik ben een Hollandse penningmeester. Hoe goed kan je het hebben? Nou, weet ik Holland niet. heeft de Volgens centen mij, zitten. volgens mij zou een Zeeuwse penningmeester heel goed zijn, want die, Ook, die ook. zijn enorm op de Ja. centen, wordt altijd gezegd. Ja. Flauwekul natuurlijk. Maar hoe ben je hier verzeild geraakt? Nou, dan? mijn man is hier van dorp. Maar ik kom uit Alkmaar. Joh. Dus ik ben geïntegreerd. En Ja. hoe hebben jullie elkaar gevonden dan? Eh, Niet tijdens de carnaval, denk ik. nee, niet tijdens de carnaval. Nee, ik deed al vrijwilligerswerk op een boot met gehandicapte kinderen in de zomer. En mijn man die zat in de rolstoelenbusiness. En die kende toen weer iemand aan boord. En zo is hij ook aan boord gekomen om die rolstoelen te verzorgen. En zo elkaar leren kennen. Goh. En hij wilde totaal niet verhuizen. Dus ben ik maar verhuisd.
En toen kwam ik hier bij de carnaval terecht en had ik zoiets, wat zijn die hier aan het doen? En zo is het eigenlijk begonnen. Dus jij bent eigenlijk zoals Lisa ook voor de leeuwen gegooid? Ja, letterlijk. Oké. Ja. En wanneer veranderde het van wat gebeurt hier nou in dit is mijn ziel en zaligheid? Was je meteen besmet? Nee, niet meteen. Niet meteen. Wel dat het leuk was, maar niet besmet. Besmet heeft wel een paar jaar geduurd. Oké. Ja, dat heeft even geduurd. Hoeveel dialect spreek je? Niet veel. Iedereen begint te lachen als ik dialect spreek, dus dat doe ik niet. Oké. Oké. Nou, Dat is het enige wat ik niet kan. Gaan we niet doen. Wanneer moet hij aftreden? Wat is dat? 19 november geloof ik. Oké. De zaterdag. Ja. Oké. Wordt dat nog een dingetje of zit hij daar tegenop? Jouw zoon? Nee. Op een gegeven moment weet je dat het er is, hè. Dan is de volgende mag weer.